dus we moeten al naar buiten toe. Ga jij ze vervoeren? Wij zijn weer thuis en we zijn om. Dat was weer heel gezellig. Oeps, I did it again. Het is donderdagochtend. Ze en ik hebben heerlijk gedaan en heel weinig gedaan. En nu zijn we onze spullen aan het pakken, want we gaan naar opa. En ja, we gaan daar lunchen. Dat doen we natuurlijk wel eens vaker. En ik heb er heel veel zin in. Ja. Gaat gezellig is dat, hè? Ja. Dus mijn moeder komt ons zo ophalen, want we gaan met mijn moeder. En die is. Oh, sorry, dat had ik niet verstaan. Dus we moeten al naar buiten zo. Ga jij ze maar voeren? Ze moet echt liggen. Annabel? Ze is nog aan het slapen. Zo hoor, lekker eten. Je moeder die geeft je wel eten. Is een luiertje aan, Sarah? Nee, dat ga ik zo doen. Oh. Goed, dan moet je dat wel eerst kan doen. Kan erin, die water? Ja, dat kan erin. Oh. Maar, gaat ze het er dan ook uitplassen later? Of ze gaat huilen. Of ze gaat ook huilen. Maar ze huilt het nooit. Ze heeft wel eens gehuild, hoor. Huilt ze wel eens? Ja. Joh, maar je bent altijd zo lief voor de. Als even voor het water erin proberen, wat kan ik? Ik dacht, je geeft er een kus, maar je zit je baby op te blazen. Wij zijn weer thuis en we zijn ondertussen in ieder geval zelf op de bank. Ik is gek filmpjes aan het kijken en Kitty is er. We zullen gewoon nog even eten. Ja. Ja. Kom, ik neem mijn moeders bed. Kijk. Zo, deze. Dat was weer heel gezellig. Oh, het is weer donker in beeld. Mijn kind is naar huis, dus ik ga denk ik nog wel even wat te eten maken. Want ik heb best wel wat honger nu. Oeps, I did it again. Ik heb het weer een klein beetje laat gemaakt. Dus ik ga snel mijn bed in. Ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En ben je niet geabonneerd, klik even op abonneren hieronder. Dan zie ik je morgen weer. Doei doei!